Hallo, ik ben Gerard Olde. Ik woon in Zwamen. En mijn vriendinnetje is Sonja. En nou goed, dat is het. Wanneer kreeg ze de vraag of ze Mulder wou zweren? Dat is een maand of 2 geleden. Stingen Wiel en Theo voor de deur. En ik zei direct ja. Maar niet zo erg zenuwachtig. Het is wel een beetje gezonde spanning. Maar ja, ik denk dat dat ook wel zo hoort. Het thema van UG dit jaar is? Altijd in beweging. Hij is geboren in de stad die in 893 werd beschreven als een aan Sint-Maarten gewiede kerk. En laat het nu vandaag ook Sint-Maarten zijn. Hij kumpel gaat onderbij. En er daagt nog niks, dat vind ik wel chic. Van stikstof heeft er geen verstand. Maar door het boerenleven is er door en door gehard. Hier is voor u, meneer Mulder! Gerard! Kijk eens. Dat is meer geen 11 gehad. Oh. Ja, dat is het zo. Daar waren ze. Daar ga je niet. Daar ga je niet. Hup verstappen. Kom jongen. Dat is gaat voor de... Wat die? Oh, de prins is niet gewerkt gewoon. Niet? Oh! Sorry joh. Was je de koord? Ja, ik weet. Oh, de laatste zullen de eerste zijn. Nou, dat gaan we nou aan. Zo giftig te doen. Geweldig zo. Ja, dan moest je altijd ter plekke moet ze dat weer aanpassen. Want je allemaal niet die wat ze erop hebben staan. Nou, dat was in ieder geval een goede aansluiter. Sorry Peter, niet persoonlijk. Stel je voor dat de kapel nog een lekker stukje muziek maakt. Een grote polonaise over de meren en dan gewoon naar binnen voor een glaasje bier. Dankjewel, tot dadelijk. Oh, gefeliciteerd. Ja, dank u. Weer een shot. Ja, dank u heel. Hebben we weer een shot. Nou, wie is dat vrouw? Ja, dank u. Hey! Proficiat, joh. Gefeliciteerd, hè? Dat is recht. Hallo, proficiat. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja, dankjewel. Ja, ik ga hem in de Mulder stappen. Ja, het was